Want ze gaan lopen naar vuur, maar anders krijg ik geen orde. Ja, ja, gewoon rustig, tijdje niet. Joshua. Ook weer naar vuur, jong. Hoor even weg, joh. Nou, zoals je al gezegd, Postproces Marizon wilde ik ook decoreren met de orde van de klunkers. En ik wilde ook verzoeken om Marizon naar voren te lopen met Anoushka. En Nico gaat het nu druk krijgen. Pak ik me nog maar niet bij. Mocht je eens weer beter beginnen, bij de showbak, maar niet. Doe beter. Nu onze kleine mascotte. Ja. Het is makkelijk als ze de naam ook even onthouden, maar dat lukt me niet allemaal. Dat is Bionda. Ja, Bionda, dat ken ik wel. Heerlijk, ja, Nico. Heerlijk. Maak de hond dat geluid? Nee. Nee. Nico, Dat geluid maakt ik niet, Joshua. Heel veel plezier met de vaste lavenstage. Overigens, we gaan Marizon nog een paar keer buurt wegholen. Vooral doen, ja, dat dacht ik al. Ja, ja. Je mag een plaatje nemen en verder gaan genieten van de middag.